I didn't see it coming. You're standing right in the middle, dancing like everything's alright. I try to ignore it, but I know that I wouldn't last for a second. I'm sipping just to get you off my mind. That shit is bringing me down, bringing me down. I'm okay losing control, but I'm afraid of what I'll do. I can't fix my story. I'm not sorry. What did I end up doing? I got carried away. I'm gonna skip this party. Feel like drowning 'cause I'm alone. I'm sorry. I got carried away, carried away. I'm sorry. I'm sorry. I got carried away. I know I don't deserve it. I'm shattered into million pieces. Still I'm pretending that I'm fine. Your shit is bringing me down, bringing me down. It's too late, I lost control, but I'm afraid of what I'll do. I can't fix my story. I'm not sorry. What did I end up doing? I got carried away. I'm gonna skip this party. Feel like drowning 'cause I'm alone. I'm sorry. I got carried away, carried away. I'm sorry. I'm sorry. I got carried away. Nou, dames en heren, hartelijk welkom bij Hart van Venray. Ja, ook hier in Venray zijn we met z'n allen in de greep van dat coronavirus. En in deze tweede uitzending van dit speciale programma ga ik in gesprek met een aantal Venraynaren. En zij komen vertellen over wat zij meemaken en ervaren in deze barre tijden. En vandaag zijn dat Guido van Dijk, eigenaar van Supermarkt Plus Guido van Dijk in Landweert. Catherine Meinster, trajectbegeleider hulp bij dementie, maar ook gespreksleider bij het Alzheimer Café en lid van het kerkbestuur Grote Kerk en Paterskerk. Een hele mond vol. Edwin de Bruin, directeur Rabobank Horst Venray. Gijs Schapendonk, eigenaar Proeflokaal Goesting en voorzitter van Koninklijke Horeca Nederland, afdeling Venray. En Tom Voermans, tijdelijk locatiedirecteur van Raailand. Welkom allemaal, fijn dat jullie er zijn. Maar ik begin eerst even met Stef Klassens, want we zijn net de uitzending begonnen met muziek van jou, Stef. Ja, eind februari werd jij tweede bij The Voice of Holland. Ja, lijkt trouwens al eeuwen geleden. Ze voelt het ook. Ja. Hoe gaat het met je? Ja, wel goed. Ja, je blijft toch creatief bezig. Ja, want het is natuurlijk wel lastig om in deze tijd aan je muzikale carrière te werken. Ja. Normaal zou je eigenlijk direct na zo'n programma meeliften op dat succes. Hoe doe je dat nu? Nou ja, je probeert gewoon zoveel mogelijk online actief te zijn. En je probeert eigenlijk creatieve filmpjes te maken, of foto's te maken, of wat dan ook. En ik doe wel eens livestreamconcerten. Ja. Ik heb fanaccounts. Heel gek verhaal. Maar goed, ik heb fanaccounts. En daar heb ik voor die fanaccounts heb ik een soort van Zoom-meeting gedaan. En daar heb ik dan liedjes voor ze gespeeld. Ja. En zo probeer je toch in ieder geval... En op die manier blijf je toch in contact in ieder geval met je fans. Al was het fijner geweest als dat op nog grotere schaal had gekund. Ja, precies. En je bent dus te volgen op Instagram. Instagram, op Facebook, volgens mij tegenwoordig ook op TikTok. Nou, dus iedereen die wil, die kan jou in ieder geval volgen. Even in het dagelijks leven ben jij ook nog eens muziekpedagoog bij een kinderopvang. Ja. Hoe gaat dat nu? Heb je nog contact met de kinderen? Nee, ja, ook alleen digitaal. Dus ik maak filmpjes voor ze, zodat ze thuis toch een soort van muziek hebben met mij. Ja, en op die manier zingen ze toch met je mee? Ja, precies. Oké, super. Straks op het einde van het programma ga je nog een nummer voor ons spelen. Ja. Voor nu alvast dank je wel. Ja, dan ga ik beginnen met Guido. Ja, Guido, toen was daar ineens die coronacrisis en stond het hele land op zijn kop. Hoe was het begin van de crisis voor jou, je team, je medewerkers van de supermarkt? In het begin vond ik het allemaal maar moeilijk te geloven, moet ik zeggen. Ik keek er een beetje argwanend naar van ja, hoe lang gaat het allemaal duren? Wat is dit nu eigenlijk? Maar ik was snel om.
Want op een gegeven moment kwamen die extremere maatregelen, zullen we maar zeggen, waar we eigenlijk nu de hele tijd mee te dealen hebben. Ja, toen ging het balletje pas echt rollen voor ons. We moesten deurbeleid gaan doen, we moesten in één keer mensen gaan tegenhouden. Nou ja, dat heb ik nog nooit meegemaakt in mijn leven, dat ik mensen moet tegenhouden in mijn winkel. Dus ja, dat was wat er eigenlijk speelde. En ondanks dat wij daar goed op konden inspelen, was toch wel, de medewerkers keken daar toch ook een beetje argwanend naar van wat gebeurt ons hier nou, hè? Wat moet ik daar nou mee, hè, als medewerker van de supermarkt? Maar ja, die slaan zich toch heel erg goed doorheen, moet ik zeggen. Ja. En zeker in het begin kan ik me ook nog herinneren dat er flink wat gehamsterd werd. Ja, dat zal bij jou niet anders geweest zijn? Nee, het was letterlijk en figuurlijk chaos en gekkenwerk, zullen we maar zeggen. Toen hadden we gelukkig dat deurbeleid nog niet, want dan was het echt een drama geweest. Maar ja, die donderdag kwam dat nieuws. Donderdagavond zagen we al dat het drukker werd en vrijdag was het echt, zo zei ik wel eens. Ja. Vrijdag, zaterdag, zondag, het was niet bij te binnen. Ik zag zelfs dat eerste weekend heb je nog een aantal persoonlijke vrienden in moeten schakelen om de vak te vullen. Ja, ik kreeg het niet op tijd verwerkt. Er kwamen zoveel spullen binnen omdat er zoveel vraag was. En inderdaad, een goede vriend van me die zegt, gaat het? Ik zeg, nou, ik kan wel wat hulp gebruiken. En een paar uur later stonden in één keer 4 man voor de deur. Wij komen helpen. Ja, dat was wel heel erg leuk. Ja. Maar nu is dat niet meer nodig. Nu is het weer wat rustiger. Ja, dat kan ik ze niet aandoen. Nee. En je had het heel over allerlei maatregelen. Neem ons eens mee in die wereld van de supermarkt. Wat moet je dan allemaal doen? Wat is er veranderd? Ja, kijk, de eerste opmerking, of de eerste maatregel was dat ik per 10 vierkante meter nog maar 1 persoon zou mogen binnenlaten. Dat werd afgemeten aan de aantal vierkante meters winkel die wij hebben. Wel te verstaan de verkoopruimte die we hebben. En daar moet ik voor zorgen dat ik dat kon garanderen. Nou, dat werd dan in ons geval gedaan door te zeggen, nou wij kijken hoeveel klanten we binnen mogen. Zoveel winkelwagentjes stellen we tot de beschikking en we verplichten iedereen om met een winkelwagentje naar binnen te komen. Ja. Zodat je ook een hulpmiddel hebt om een beetje dat 1,5 meter te meten. Ja. Nou goed, dat hebben we gedaan. Dat zorgde wel voor wat onrust voor de deur, maar wij hadden een paar goede medewerkers staan die dat helemaal netjes opgepakt hebben zoals wij dat graag willen bij een Plus. Ja, daarnaast gingen we op een gegeven moment om onze eigen medewerkers te beschermen, want daar zat eigenlijk een belangrijk punt is, we hebben kuchschotten geplaatst. Hè. Ja, het is geen mooi woord, maar de cashiers die zaten dus achter een plastic wandje, zodat er wel gewoon de normale kassahandeling gedaan werd. Een paar dagen later had ik scheidingswanden hangen tussen de wachtrijen van de winkel, of van de kassa's. Ik had afstand op de vloer aangegeven, nou dit is 1,5 meter, dan weet je waar je moet gaan staan als je gaat wachten. En verder probeerden onze medewerkers continu mensen te attenderen, let op, die afstand moeten we echt bewaren. En dat was in het begin ook nog voor onze eigen medewerkers ook moeilijk. Daar hebben we ook echt wel wat problemen mee gehad in de vorm van klanten die ons aanspreken. Ja. Joh, let op. Hè, hoe reageren klanten dan? Ik denk dat er heel veel meegaand zijn, maar zijn er ook die boos worden? Ja, er zijn er wel die boos werden. Ja. Ook onze eigen medewerkers moeten eens een keer overleggen. Hè. En dan vergaten ze om dat op deze afstand te doen. Hè, want dat ze gewend zijn even samen, weet je wel, dat idee. Dat klanten zeiden van ja Guido, let je wel ook op je eigen medewerkers. En wij moeten allemaal ons best doen, maar dat moeten we allemaal doen. Hè. Dus, dus ik heb daar ook meteen actie op ondernomen. En tot op heden gaat dat goed. Ja. Op een gegeven moment is er ook een soort seniorenuurtje zelf ingesteld. Is dat hier bij jou ook het geval? Ja. Heb jij ook een seniorenuurtje? Wordt er gebruik van gemaakt? Ja, ook zeker. Ik doe dat dan op zondagochtend tussen 8 en 9. Ik doe het eigenlijk voor openingstijd, zodat eigenlijk de niet-senioren gewoon hun boodschappen kunnen doen. En ik vraag eigenlijk aan de senioren, ik heb dan vanaf 60 jaar en ouder, gezegd van daar kun je heel makkelijk boodschappen komen doen, er is ruimte genoeg. En ik heb zo'n 50, 60 oudere senioren zeg maar, in de winkel. Ja, en die komen allemaal met duimpjes omhoog komen ze de winkel inlopen. En dus, goed gedaan. Ja, dus dat is een succes, mogen we absoluut. Zeggen. Nou, heel fijn om dat te horen. Ja. Even als ondernemer ben jij ook maatschappelijk enorm betrokken. Je doet veel voor de Venraysgemeenschap. Zo heb je ook altijd een goede relatie gehad met de voedselbank. Ja, klopt. Hoe gaat dat in deze tijden? Kun je nog
wat aan de voedselbank geven? Ja, alles op? Wel minder inderdaad. Ja. Vooral die eerste paar weken dat we die maatregelen hadden, ging er minder naar de voedselbank. Want we verkochten alles, dus ja, dat was wel lastig. Toch merk ik wel dat de voedselbank vanuit alle andere regionen en andere toeleveranciers, zullen we zeggen, ja, daar krijgen ze al meer van. Dus volgens mij, wat ik begrepen heb, is er aardig wat te verdelen. Ja. En waar ze wel mee zaten is, hoe gaan we dat nou overhandigen? Dus op een gegeven moment kwamen de voedselbankmedewerkers naar me toe. Mogen wij jouw bananendozen hebben? Dan kunnen we daar de pakketten in doen. Kunnen we dat gaan brengen? En dan hoeven we met die kratten niet te gaan klooien, zeg maar. Ja, want voorheen was het een krat, hè? En dat mag natuurlijk niet. Nee, precies. Heb jij zoveel bananendozen? Ja. Ik verkoop ongeveer een 100, 110 dozen in de week. Dus ja, dat zijn er genoeg. Ja. Maar dat gaat gelukkig dus wel door. Ja. En die 1,5 meter maatschappij, dat wordt wellicht het woord van het jaar. We zullen het straks meemaken. Ja. Hoe ziet dat er voor jou uit, dadelijk in de nabije toekomst? Gaat er nog meer veranderen in de supermarkt? Ben je daar al mee bezig? Ik ben er in dusverre mee bezig dat ik eigenlijk nog niks doe. Ik kan me eigenlijk niet zo voorstellen dat de volgende in de persconferentie, wat gaat daar gezegd worden? Ik kan me even voor de duidelijkheid, deze uitzending wordt op maandagavond opgenomen, wordt op donderdagavond uitgezonden. Vandaar jouw... verspreking bijna. Ja. Maar ik kan me alleen maar voorstellen voor mij als supermarktondernemer, denk ik dat de maatregelen, als die verscherpt zouden worden, dan denk ik dat het gaat over het aantal toegestane mensen in mijn winkel. En verder ik daar niet andere maatregelen zou moeten treffen. Dus ik denk dat dat wel meevalt. Ja. Dat valt mee. Ja. Hoe is het voor jullie hier aan tafel? Ik neem aan dat jullie ook wel eens boodschappen doen. Als ik met het karretje loop, dan loop ik ook echt een cirkel. Als ik merk dat mensen echt in je nabijheid komen. En dat vind ik gewoon niet prettig. Ja, je kan het een beetje als verdedigingsschild gebruiken. Ja, letterlijk als schild. Gebruik je dat. Ja, ik herken dat wel. Ik merk het ook wel dat de klanten die beginnen langzaam een beetje kribbig te worden. Hè? Want ik kan niet meer bewegen wat ik eigenlijk wil. En ik moet zoveel rekening houden met alles wat er om me heen gebeurt. En, en dan is er toch iemand die daar dan niet op let. En die pakt er snel even een broodje of zo, weet je wel. En dan, weet je wel, dat gebeurt. Ja. Ik heb nog geen vechtpartijen of dat soort dingen. Maar ja, je merkt wel, het sfeertje begint een beetje te veranderen. Ik merk nu een uitje met mijn zoontje van 2 naar de winkel. Dan gaat hij in de kar en dan krijgt hij een stukje brood of zo. Maar het is... En is heel functioneel. En, zelfs dat uitje is er dus niet meer. Nee, het is geen gezellig uitje meer. Hè? En dat hadden wij eerst echt wel in onze winkel. En dat is er wel een beetje vanaf. Ja, het is ook minder leuk werken, hoor. Weet je wel, de gezelligheid is anders. Weet je wel, wij hadden altijd genoeg te proeven in onze winkel. Dat is allemaal helemaal weg. Het is gewoon minder leuk. Ik heb nu een kok in dienst genomen om met wat horeca-ideeën aan de gang te gaan. En ik had allemaal ideeën, dan laat ik een proeverij in de winkel en dan moet hij dat gaan rondbrengen. En die mensen, nee, laat me zitten. Nee, dat gaat niet. En dan moet hij orders pikken. Dus, Hoe staan het met je toekomstplannen, Guido? Want voor de crisis was er natuurlijk behoorlijk wat te doen rondom de supermarkten in Venray. Ja. Ligt dat nu helemaal stil? Ik heb het wel even geparkeerd. Toch, ten opzichte van anderen in de retail en dergelijke en horeca. Ja, mijn omzet die blijft lekker doorlopen. Dus ik ga mijn toekomstplannen wel uitvoeren, maar met een vertraging van 1 of 2 maanden waarschijnlijk. Ik ben op dit moment wel nieuwe dingen aan het ontwikkelen. Ja. Zo heb ik nog wel, ook in deze tijd waarin ik eigenlijk veel succes heb, of althans mijn bedrijf wordt niet negatief geraakt door het hele corona. Ja, probeer ik toch wel die bijdrage die ik al altijd doe in Venray nog een beetje extra te doen. Ja. Ik heb al een paar jaar het Wheel of Venray traject lopen, waarin wij met waardechecks proberen de Venray's klanten in Venray te houden en te laten kennismaken met het Venray'se gezelligheid.
Dat gaan wij nu nog een keer opnieuw promoten. Daar hebben wij op dit moment een 30-tal winkeliers in zitten die daar heel blij mee zijn. Tenminste, voor zover ik dat begrepen heb van die winkeliers. Gijs is er eentje van. Ja. Maar er zijn toch wel wat ondernemers die hebben een beetje pijn. Hè? Dan druk ik het allemaal nog redelijk zacht uit. Dus ik heb gedacht, ik ga Wheel of Venray weer opnieuw leven inblazen. En ik doe er een schepje bovenop. Normaal gesproken doe ik die checks, is een gedeelde smart, zullen we maar zeggen. Dus de winkelier betaalt een beetje en ik betaal een beetje. En ik heb nu gezegd, nou, de bijdrage van de winkelier die ga ik een tijdje schrappen. Dus ik ga de hele cheque 100% vergoeden. Waarmee de winkelier wat makkelijker met die waardecheck kan gaan werken. En wat makkelijker kan gaan promoten. Daarnaast mogen andere winkeliers die geïnteresseerd zijn in dit traject zich ook gaan aanmelden. Ik had dat eigenlijk een beetje stopgezet, maar die mogen dus nu ook gaan aanmelden. Dus mensen, winkeliers of ondernemers die dit zien en denken van hé, dat is misschien ook wat voor mij, die kunnen zich gewoon bij jou melden. Ja, geen probleem. Goed zo. Nou, dankjewel. Hartstikke mooi. Ga ik even over naar de andere kant van de tafel. Daar zit Catherine Meinster. Ja, Catherine, je zit er met 3 petten op. Eerst even met pet 1. Ja. Dat is, je bent trajectbegeleider hulp bij dementie. Ja, van hulp bij dementie. Ja, kun je ons uitleggen wat jouw werk, wat die rol inhoudt? Ik werk voor de regio Horst Venray en wat houdt het werk in? Dat ik als het ware een vertegenwoordiger ben van de mantelzorger om de draagkracht zo groot mogelijk te houden bij de persoon van die dementie heeft, maar ook de mantelzorger, omdat ik in de thuissituatie kom. Mm-hmm. Dat is een heel belangrijk gegeven en dat doe ik door middel van begeleiden. Hè. Ik voer gesprekken met de mensen, ik kom bij de mensen aan huis. Ja. Maar heb je het dan over mensen waar zeg maar net het ziektebeeld vastgesteld is en ook die dat traject dan net ingaan? Of hebben we het dan ook over mensen die al jaren daarin zitten? Nou, op het moment zie je gewoon dat we draaien nou ongeveer 10 jaar al met hulp bij dementie. Dus dat is wel ingebed. De huisartsenpraktijken werken allemaal mee in heel Noord-Limburg, maar ook in Midden- en Zuid-Limburg. Mm-hmm. En wat je ziet is van, wij komen van verschillende aspecten. Hè. Ik kom als verpleegkundige, maar je hebt ook mensen die vanuit het maatschappelijk werk komen. Ja. En zo heeft ieder zijn eigen kennis en die neemt hij mee in zijn werk. Ja. Ik begeleid de mensen, wat ik al zei, coördineer de zaken, ik stem af de zorg, want er zijn ook thuiszorgmedewerkers. Ja, maar dat begeleiden en dat afstemmen, je zei normaal kom ik bij de mensen thuis. Mm-hmm. Dat zit er nu niet in, neem ik aan. Nee, inderdaad. En met dat corona gebeuren komen wij dus niet bij de mensen aan huis. We doen het dus nu met beeldbellen, FaceTime, WhatsApp. Het zijn allemaal dingen om op die manier wel de communicatie met elkaar erin te houden. Ja. En dat met die mantelzorgers of met Dan bel ik met de mantelzorgers. Ja. Maar ik heb ook 1-op-1 contact met de persoon met dementie. Die hebben we ook, ja. En wat belangrijk is dat de huisarts onze eindverantwoordelijke is. Mm-hmm. Want ik kan van alles organiseren, maar er moet wel een aanspreekpunt zijn. En dat is de huisarts in deze. Ja. En hoe kom je nou bij hulp bij dementie terecht? Want dat is natuurlijk ook wel belangrijk. Ja. Vaak is het niet-pluisgevoel, hè, dat je als mantelzorger hebt. Dat je denkt van, nou, er gaan de afspraken lopen niet meer. Het is een heel ander gedrag laat die persoon zien. Nou, dan is de huisarts de eerste aangewezen persoon. En die kan dan zeggen van, nou, we zetten in op hulp bij dementie. Die mogen ook diagnosticeren, omdat wij specialist ouderarts hebben. Maar je kunt ook zeggen van, dat de huisarts zegt van, nou, we gaan naar de geriater, hè, de klinisch geriater in het ziekenhuis. Of de neuroloog. En dan wordt daar als het ware een verwijzing geschreven voor hulp bij dementie. En dan start iemand van de trajectbegeleiding. Ja. Maar nogmaals, die hulp is dus ook echt op afstand. Wat doet dat met jou? Is dat werkbaar? Nou, het is wel heel apart, want mensen reageren wel heel zo van, hey, kunnen we het op die manier ook? Ja. Maar het is wel, ik ben meer een mensenmens en ik zie graag de omgeving. Dan krijg je de voelsprieten, dan voel je gewoon hoe het met iemand gaat. Dat vind ik zelf veel prettiger. Ja. Ja. Dus in dat opzicht missen we zeker wel wat. Ja. Ja, ja. Maar het is wel, voor de time being, moeten we het wel op deze manier doen. Echt in uitzonderlijke gevallen gaan we op huisbezoek. Maar dan moeten we ook echt de richtlijnen van de RIVM waarborgen, zeg maar. Ja. Ja.
Ja, daarnaast ben je ook nog actief als gespreksleider bij het Alzheimer Café. Ja. Even Alzheimer en dementie. Kun je daar even het verschil tussen uitleggen? Nou, ik zeg het altijd zo. Dementie, dat is een grote paraplu. En daaraan hangen zeker meer dan 50 vormen van dementie. Ja. En Alzheimer is de meest bekende. Hè? Denk maar aan de Alzheimer Stichting. Ja. Hè? Dus dementie is de verzamelnaam en Precies. Alzheimer is een van de, ja, hoe zeg je dat, ziektebeelden. Ja, inderdaad. Ja. Inderdaad. Ja. En hoeveel mensen met dementie wonen er eigenlijk in Venray, hier in onze regio? Nou, daar vraag je wat. Die cijfers heb ik niet in mijn hoofd zitten. Maar laat ik zo zeggen, als je nagaat dat wij hier in Venray begonnen zijn met 3 trajectbegeleiders. En dat we nou al op 8 mensen zitten. En dan geeft dat wel wat aan. En als je nagaat dat we in totaliteit Noord-Limburg nu met 30 trajectbegeleiders zitten. Ja. En we begonnen met iets van 7, 8. Ja, dan weet je wel hoe dat groeit, zeg maar. Hè, de behoefte daarin. Ja, daar voorzien we echt in. Volgens mij 21 zoiets krijgt met dementie te maken. Ja. En dat is het bijzondere, elke persoon met dementie heeft weer een aantal mantelzorgers om zich heen. Dus daar krijgen we allemaal mee te maken. Ja. Dus dat is denk ik wel het bijzondere van. Even die mensen met dementie, maar ook de mantelzorgers, weten die de weg makkelijk te vinden naar jullie? Of zit daar ook nog wel een taboe op? Met betrekking tot het Alzheimer Café heb je het nu, hè? Ja. Nou, er zit zeker nog wel een taboe op. Er zijn gewoon mensen die vrijuit erover kunnen praten, maar je hebt ook mensen die dat totaal niet kunnen. En dan is zo'n Alzheimer Café heel laagdrempelig. Ja. Ook hierin zien we de coronatijd. Hè? Ja. Dus wat heb je nou? Dat wij ook via PLMA's TV hebben onlangs opnames gemaakt. Vanavond hebben we de eerste uitzending ermee met betrekking tot mantelzorgondersteuning. En vanuit, nou goed, in ieder geval, op die manier proberen we dat ook handen en voeten te geven. Normaal zit je in een Alzheimer Café, heb je de gasten, hè, de mantelzorgers, de personen met de dementie, professionals, de gastspreker. Hè. Ja. En misschien wel goed om te vermelden, vanavond gaat het dus over de mantelzorgers. En 11 mei gaat het over de notaris. En vooral in deze tijd, zeer belangrijk. Dus op die manier proberen jullie dus nu door middel van zo'n uitzending toch bij de mensen te komen, al is het interactieve deel. Precies. Is weg, want dat is totaal anders. Dat is zo droog, dat is net als dit een beetje. Hè? Ja. Je zit er gewoon tegenover elkaar en de opnames worden gemaakt. En, kunnen mensen daar nog wel op reageren op die uitzending? Kunnen ze dan op de een of andere manier bij jullie terecht? Ja, Joke Halmans, onze coördinator van het Alzheimer Café, die is daar zeker mee bezig. Ja, dat staat al in ondertiteling, dus dat komt helemaal van elkaar. Nou, helemaal super. Ja. En dan ben je ook nog eens bestuurslid van zowel de Grote Kerk als de Paterskerk. Ja. Ook kerken hebben natuurlijk te maken met het coronavirus. Precies. Er zijn er zijn wel diensten, maar ook niet meer. Mensen kunnen de kerk niet meer in. Hoe gaan jullie daarmee om? Nou, dat zie je dus ook van dit is dan Omroep Venray. Omroep Venray doet de uitzending voor de mis, de heilige mis op zondag om 9:30. Daar zijn we heel blij mee, want dat is ook maar een vervanging als het ware. Er komen best wel wat mensen naar de kerk, maar dat zijn niet meer de getalen die we eerst wel nog hadden. Ja. Dus je ziet her en der verspreid. Dus het wordt echt via de live uitzending wordt het naar de mensen gebracht. Ja. En als je hier verder op anticipeert, want we gaan dadelijk naar een soort van 1,5 meter maatschappij. Hoe ziet dat er in een kerk dan uit volgens jou? Hebben jullie daar al over nagedacht? Nou, we hebben volgende week een bestuursvergadering, dus dan zullen we daar zeker nog over hebben. Maar wat ik nog wel wil vermelden is, we doen ook, ik zit dan voor het stukje diaconie. En de ziekenbezoekgroep waren we net allemaal aan het opstarten om nieuwe mensen die zich aangemeld hadden. Maar allemaal ligt dat nou een beetje plat, omdat we niet de bijeenkomsten kunnen organiseren om ze op weg te helpen en informatie te verstrekken. En dat geldt ook voor de Mulder. Hè. Daar wordt dan de gebedsdienst gehouden. Ja. En viering, dat is nu ook allemaal niet aan de orde op de vrijdagavond. Dus wat dat betreft is daar wel een gat gekomen voor de mensen. Ja. Dus daar hebben jullie ook nog wat huiswerk te doen, hoe je daar straks weer invulling aan en dan is er natuurlijk ook vanuit het beestdom dat weer een gedeelte wordt doorgezet. Maar ook RIVM, die doen dat ook allemaal volgen op die manier. Ja. Even in deze tijd van onzekerheid zijn mensen vaak ook op zoek naar houvast. Merk je nou ook dat mensen
nu misschien wel meer dan ooit dit houvast zoeken in het geloof? Ja, dat merk je wel. In die zin dat er meer kaarsen worden opgestoken. Ja. In dat opzicht, ja. En dan, nu is de kerk in de verbouwing, dus de ene keer is de kapel daar en dan weer daar de kaarsjes opsteken. Ja. Maar er wordt zeker wel veel meer gebruik van gemaakt. Dus je ziet echt aan de kaarsjes die branden dat mensen toch op de een of andere manier behoefte hebben om... Ja, daar steun aan ontlenen. Ja, zeer zeker. Ja. Okay. Ja. Goed zo, dankjewel Catherine. Graag gedaan. Ja, ga ik over naar Edwin de Bruin. Een hele andere invulling. Want Edwin, jij bent de directeur van de Raadbank Horst Venray. Je woont in Eindhoven. Ik woon in Eindhoven. Ja, hoe gaat het met je? Gaat gelukkig goed. Ik was de eerste week toen het in Brabant begon zelf een beetje ziek. Dus toen mocht ik ineens niet komen. Was het hier nog wat lacherig, maar in Brabant werd het al best ernstig gevonden. En nou ja, uiteindelijk zie je de ernst overal nu wel terugkomen. Ja. Maar je was wat ziek? Ja, een beetje koorts, hoesten. Oké, maar je bent niet getest, dus geen idee. Het zou kunnen, maar ja. Bijvoorbeeld topfit nu. Ja. Veel vanuit thuiswerken dus. Ja. Dan vanuit thuis. Ja, veel. Het is economisch natuurlijk een barre tijd voor de klanten, voor de ondernemers. Knap wat de overheid gedaan heeft. Dus zo snel met steunpakketten komen om onze klanten ook te helpen. Ja. Ja, en bij ons is het echt niet normaal zo druk. Hè. Mensen werken allemaal vanuit thuis. Je ziet ze vanuit de slaapkamers werken om te zorgen dat er heel veel kredieten verstrekt kunnen worden. Ja, want de Raadbank staat normaal gesproken heel graag dicht bij de mensen, letterlijk en figuurlijk. Ja. Hoe staan jullie nu dicht bij de ondernemers en de bedrijven bijvoorbeeld? Ja. Wat doen jullie nu om die groep te ondersteunen? Nou, onze accountmanagers willen natuurlijk veel de klanten hoe het gaat, waar ze kunnen ondersteunen. We hebben voor deze regio echt honderden uitstelaflossing gedaan. En dus dat is vrij snel verlopen voor klanten. Voor het hele land hebben we iets van 44.000 leningen uitgesteld voor bijna €1 miljard in de eerste maand al. Ja. Nu loopt de maand april, dus die gaat ook draaien. Ja, en op die manier probeer je klanten te helpen. En nu op dit moment zijn er ook heel veel steunaanvragen die binnenkomen. Dus waarbij echt een kredietaanvraag komt. Ja, en je ziet dan ook dat de ondernemers, mensen van bedrijven ook echt die weg weten te vinden naar jullie. En ook met die vraag durven te komen. Ik kan me ook best voorstellen ook dat daar, want we hadden net over het woord taboe, dat dit wel iets is wat heel lastig is voor heel veel mensen. Het is heel lastig als je je levenswerk in sommige gevallen gewoon bijna voor je ogen ziet verdwijnen. Ja. En daar heb je zo hard voor gewerkt. Met je mensen om je heen, je ziel en zaligheid zit erin. En dan door iets wat je niet kan beïnvloeden gebeurt dit. En dat is heel lastig. Ja. En je ziet dat ook bij de particulieren uiteraard. Heel veel mensen met inkomensverlies. Ja. Hoe helpen jullie de particulieren op dit moment? Nou, we bellen sowieso onze 80-jarige klant en ouder. Die bijvoorbeeld geen volmacht hebben. Dus die hebben eigenlijk niemand om zich heen om te helpen. Dus die bellen we op om te vragen hoe het met ze gaat. Dat we nog iets kunnen betekenen voor ze. Dus dan... Ja, dat wordt als heel fijn ervaren, gewoon een blijk van aandacht. En waarom baseren jullie dan de leeftijdsgrens 80 jaar? Waarom niet 75 of 70? Had misschien ook gekund, maar dit waren er al bijna 1000. Oh, oké. Dus ja, dat is ook te behappen. Ja, precies. Dus misschien als het heel lang duurt, kunnen we die grens al naar beneden stellen. Maar op die manier proberen te zijn voor de klanten. We hebben ons kantoor in Venray gelukkig nog open. Was in het begin ook best wel spannend, denk ik, net in de supermarkt. En mensen begrepen het niet helemaal. Onze collega's... Ja, die staan ook aan een balie klanten. Ja, want ik kom nog wel eens in de bankhal, maar het is een kleine vesting geworden. Hè? Ja. Een bewaker aan de deur, alles is afgezet met lint. De gastvrouw, het is net alsof ze in een bunkertje zit daar. Ja, we hebben ook wel wat collega's die wat ouder zijn, ook soms in de risicogroep zitten en ook bang zijn voor hun gezondheid. Je mag je eigen kleinkinderen niet zien, maar ondertussen ben je wel aan het werk. Ja. Dus je probeert op alle mogelijke manieren je klanten te helpen. Ja. Maar bijvoorbeeld het geholpen zelfbediening, waarbij wij dan het pasje erin doen. Ja, dat lukt momenteel even niet. Hè. Dus dan moet je echt hopen dat iemand in je omgeving die steun kan geven om je daarbij te helpen. Ja. Zie je ook dat de mensen nog wel naar de bank durven te komen? Of? Stukken minder. Heel veel gaat nu met Zoomen, met WhatsApp, FaceTime. Het zijn hele andere teams. Ja. Het is een hele andere omgeving ineens geworden. En mensen die toch een vraag hebben, Edwin, waar kunnen die terecht? Je zegt, ze kunnen eventueel gewoon naar de bank al toe. Ja, hè? Er is altijd iemand om hen te woord te staan. Waar kunnen ze nog meer terecht? Ja, het is vooral de meeste bezoeken hebben wij tegenwoordig in onze app. 120 miljoen bezoeken per maand. Van mensen die in de app aan het kijken zijn, daar kan je bijna alles al in regelen. Anders kan je ons bellen. We hebben best lang tijd gehad. We zijn niet meer stil dat het zoveel is. Ja, wat dat betreft hebben we misschien wel dan het geluk dat we in deze tijd leven. Stel dat we dit mee hadden gemaakt 10 jaar geleden, dan
waren deze technische mogelijkheden waren er allemaal nog niet. Nee, ik denk dat is de digitalisering. Ja. Maakt heel veel mogelijk. Ja, ja. Dit zorgt ook voor een versnelslag, denk ik. Nog sneller, meer digitaliseren. Ja. Ik denk dat 30% van de auto's van de zaak eruit kan, hoor. Ja, precies. Ja, vertel eens, waarom denk je dat? Ja, ik denk dat ook heel veel bedrijven erachter komen dat een stuk efficiëntieslag ook gemaakt kan worden. Kan heel veel. Door op een andere manier te gaan werken. Op een andere manier. En wanneer je nu merkt dat verkoop niet per se achteruit gaat en je niet misschien wel maandelijks langs hoeft, maar 1 keer per half jaar nog langs kunt en de rest van de momenten met beeldbellen af kunt, Ja. waar we nou toch aan gaan wennen. Ja. We krijgen een nieuw normaal. Heb jij die ervaring ook, Edwin? Want ik neem aan dat jij ook heel veel aan het beeldbellen Ik ben heel bent. veel aan het beeldbellen en aan het appen en dat. Maar je mist wel dat menselijke contact op een gegeven moment. Hè. Het is prima om het erbij te doen, dus misschien dat 30-40% prima straks zo gaat. Maar dat echte contact van mens tot mens mis je. En dat is toch wel wat je ook zoekt. Hè, in een, Het gaat ook nooit helemaal weg. Maar Nee. ik denk dat voor onderhoudend, denk ik dat het met beeldbellen heel prima kan. Ja. Maar inderdaad, nieuwe contacten leggen of zo, zal toch echt in een levende lijven nog het beste werken. Ja. Ja. Heilig van overtuigd. Even net voordat die crisis uitbrak, werd ook bekend dat Rabobank Horst Venray en Rabobank Venlo met elkaar samengaan. Ja. Hoe verloopt dit traject? Gaat dat nog allemaal volgens plan of is er vertraging? Hoe doen jullie dat? Heb je daar wat over te vertellen? Ja, je ziet dat die schaalvergroting nodig is om groot of robuust te zijn om je klanten goed te kunnen bedienen. Best wel twijfelt, moet het doorgaan of niet. Maar je ziet ook een toekomst die ook steeds sneller gaat. Ze hebben gekozen om het door te laten gaan en we doen alles nu virtueel. Dus via Teams hebben we de vergaderingen met leden. We hebben zojuist via YouTube een ledenvergadering gehad. En op die wijze probeer je met elkaar in contact te komen en te blijven. Want ja, je moet Dus dat ook 1 juli. om je leden te horen. Ja. Hoeveel mensen doen er dan aan mee aan zo'n bijeenkomst? Merk je dan dat daar wel animo voor is? Met de ledenraad die was vol aanwezig. Maar normaal hadden we wel een paar honderd mensen misschien kunnen verwachten. Maar nu waren het tientallen. Ja. Dus dat is wel echt anders. Ja. Maar even die samenvoeging die komt er, hè? Die door. schaalvergroting. Wat gaan de klanten daarvan merken? Gaan de mensen in Venray daar iets van merken? We blijven met ons kantoor in Venray, dat is denk ik het belangrijkste, in Horst en in Venlo. Ja, dus die kantoren blijven geopend. Kantoren blijven. Want we zien links en rechts ook wat banken sluiten hier in Venray. Ja. Maar de Rabobank blijft dus open. Nou ja, 80% van de mensen die hier woont heeft iets met de Rabobank, een rekening of iets dergelijks. Ja, Dus zo groot is ons marktaandeel. oké. Dus eigenlijk verandert er voor de klanten heel weinig. Behalve dat je grotere teams hebt die voor continuïteit. Sommige teams werden klein en kwetsbaar. Met 2, 3 als er dan 1 uitvalt. Ja, dan loopt het niet goed. Ja. En dan krijg je weer sterkere teams. Dus dat is denk ik goed. En voor Dus de kracht van die samenvoeging is dat er gewoon meer slagkracht gaat komen. Ja, precies. Mooi. Heb jij tot slot nog iets te vertellen wat we nu nog niet besproken hebben? Let op vooral op elkaar. Dat zullen we zeker doen. Dankjewel. Goed. Voordat ik overga naar jou, Gijs, gaan we heel even kijken naar een kort item. Gemaakt door Anton Jeuken en Willem Menting van Pelemaas TV. Want zij gingen de straat op en vroegen de mensen: goh, missen jullie dat biertje in de horeca? Kijk maar eens even mee. Het is vandaag zo'n 20 graden. Het centrum in Venray is aardig leeg. Dat komt natuurlijk allemaal door de coronacrisis. De terrassen zijn opgeruimd en de kroegen zijn dicht. Het terrasje pikken is op dit moment niet mogelijk. De vraag is, missen de mensen dat? Dat mis ik heel erg, ja. We gaan graag lunchen. Graag, zeker als het mooi weer is, lekker op het terrasje zitten. Het eten. En 's avonds ook wel als het mooi weer is, lekker op het terrasje zitten en een pilsje drinken of een wijntje drinken. Ja, dus ik mis ze zeker. Dat mis ik niet, nee. Ik ben aan de ene kant goed dat het dicht is, dat we in ieder geval niet daar weer rekening moeten houden met afstand. Want in de winkels is het sowieso wel moeilijk genoeg om dat te doen, voor sommigen. Dus oké. Komt vanzelf wel goed dat het hopelijk niet te lang gaat duren. Ja, ik vind het maar saai in het dorp. Nou, de gezelligheid en dat je even ergens kan gaan zitten en de mensen om je heen. En het is maar een saai dood gebeuren zo. Moet niet lang duren. Ik vind het een beroerde tijd wat dat betreft. Het was altijd gezellig hier in Venray en iedereen verdienstelijk en lekker op het terrasje zit of zo. Want je spreekt iedereen nu wel waar je met elkaar op het terrasje zat of zo. Maar het is nou niks. En ik vind het beroerd voor de mensen die ervan moeten leven. Want het zal weer een hele tijd duren voordat die weer
boven Jan zijn, als ze tenminste überhaupt niet omvallen, laat ik zo zeggen. En ik vind het goed dat ze geholpen worden. Nou, volgens mij kunnen we wel de conclusie trekken dat men die gezelligheid in ieder geval mist. Ja. Wat vind je ervan als je dit hoort, Gijs? Ja, ik denk dat dat meteen ook hetgeen is wat wij als horeca zijn het meeste missen. Als ik naar Horeca Venray kijk, naar alle ondernemers kijk, zijn wij allemaal gepassioneerde ondernemers die dicht bij hun eigen bedrijf staan, dicht bij de werkvloer staan nog. En we voeren allemaal ons vak met passie uit. En ja, ik denk, als ik voor mezelf spreek, dan is hetgeen wat ik het allermeest mis, is iedere dag als ik nou 's ochtends wakker word en naar buiten kijk, ik zie dat zonnestralen, dan wist ik eigenlijk dat ik met een hele grote armen aan het eind van de dag rond zou lopen van de Polaners die het terras opdraagt, de halve liters die je rond mag brengen. Ja, ik mis gewoon het contact met de gasten en het iets om handen hebben. Ja, want even terug naar 15 maart. Hè? Ja. Wat gebeurde er toen jullie te horen kregen, je moet sluiten? Ja, als op 7 maart iemand mij verteld had dat een week later of 8 dagen later de overheid tegen mij zou zeggen dat ik dicht moest en tegen mij zou zeggen dat ik het er nog mee eens zou zijn ook, dan had ik het finaal voor gek verklaard. Maar de laatste weekend, waarin wij te dealen hadden met maximaal 100 man binnen, terwijl heel Nederland te horen kreeg dat ze 1,5 meter afstand moesten houden, of afstand moesten gaan houden en niet de deur uit moesten gaan. En wanneer je tegen een ondernemer zegt, zorg maar dat je mag maximaal 100 man binnen, dan horen wij, zorg maar dat je in ieder geval 100 man binnenkrijgt. Dus wij waren allemaal bezig van oké, hoe gaan we nou die 100 man binnenkrijgen en hoe gaan we dat, ook wel een beetje wat Guido ook zei, hoe ga je dat reguleren? We hebben krukken weggehaald, dus dat we zonder zitplaats, dan mocht je verder gaan zoeken. Maar ja, het was gewoon geen werken. Het is gewoon wanneer je ziet dat er de kuchschotjes tevoorschijn komen in supermarkten, hoe moet ik dan mijn medewerkers gaan uitleggen en mijn gasten gaan uitleggen wat wij aan het doen zijn? Ja. Wij staan aan tafel, wij staan verhalen te vertellen, wij staan met wij lopen letterlijk met een drankje waar ze een minuut later hun lippen aanzetten rond. Ja. Ja. Niet werkbaar. Nee. Wat houdt je dan op dit moment bezig? Want ik neem aan dat je ook aan het vooruitkijken bent. Ja, wat je ziet allemaal? Wat je ziet personeel, wat je ziet, denk ik, in de horeca over het algemeen in Venray, is dat we ontzettend veel initiatieven ontplooid worden. Van bezorgservice, van de pubquiz van het moment. We zelf zijn begonnen met een pubquiz. Afgelopen weekend hebben we een proeverij gehouden. Hetgeen waar ik zat op de bank thuis en hetgeen waar ik me het meest druk over maakte. Mijn medewerkers die zijn allemaal aan het werken en daar is een vangnetje voor en daar zijn we bezig en ook met de flexgroep, want dat is nog wel een verhaal, hoe dat gaat lopen, dat is nog wel even spannend, maar ook daar zijn we mee bezig. Ja, want voor jouw vaste medewerkers zeg je dat is goed geregeld, flexmedewerkers daar? Ja, dus zitten bij een payrollbedrijf en waar je altijd door eigenlijk ontzorgd wordt, is dat nu het grootste zorgkindje, omdat jouw payrollbedrijf niet per se omzetverlies heeft. Ja. En het zijn niet mijn medewerkers, maar het zijn hun medewerkers. En dat betekent dat voor niemand staat eigenlijk klaar voor die jongens en die meiden die op die manier betaald worden. Ik kan het ook niet voor elkaar toveren, zeg maar nu. En dit zal voor heel veel horeca-ondernemers gelden. Ja, en je ziet nou dat Mise en Place afgelopen week failliet is gegaan. Eventum is failliet gegaan. Dat is de grootste horeca-uitzendorganisatie al failliet gegaan. Dit gaat de klap in de horeca gaat onwerkelijk groot worden. Ja. En dat is, nu staan we aan het begin, nu zitten we er eigenlijk nog middenin. We zijn nog allemaal aan het bezorgen, maar ook wanneer daar een 1,5 meter economie naar boven moet komen en wij een 1,5 meter strategie moeten gaan voeren. Ja, ik zie dat wellicht buiten nog wel enigszins kunnen... die vraag die had ik hier op het einde, maar laten we daar eens op ingaan. Hoe zie je dat als horeca-ondernemer voor je? Je zegt, als we buiten nog iets kunnen, daar heb ik een idee. Daar kan ik nog, maar binnen, als ik naar mijn eigen zaak kijk, ik moet, wanneer iemand van voor in de zaak naar het toilet wil, moet ik alle mensen achter eerst vragen om via de zijkant naar buiten te gaan, om dan te zorgen dat de mensen naar achter kunnen. En dan heb ik nog een redelijk grote zaak. Ja. Maar bedenk dat het in de klokkenluider is, of bij Steekse Moor, waar je de trap omhoog moet naar het toilet. Dat kan gewoon niet. Dus. We waren een plan aan het bedenken van het terras en toen heb ik daar met de gemeente over geschakeld en die willen super meedenken. Dat is echt heel mooi, want dat is wel, ik denk dat we niet alleen de landelijke overheid, maar ook de lokale overheid, vanaf begin af aan hebben we met de gemeente aan tafel gezeten en ook daar zijn we gewoon ook nu nog bezig om te kijken van, waar staan we nu en wat moet er gebeuren. Maar ik kreeg de vraag terug toen ik mijn plan zo besprak met de gemeente Venray van hoe ga je bij het toilet oplossen? Hoe ga je nou zorgen dat er
de mensen bij elkaar op het toilet niet tegenkomen. Ik denk, ja, dan moet ik gewoon plaskettingen aan de deur gaan hangen. Net zoals vroeger in de kleuterklas. Ja. Ik zou het anders ook niet weten, weet je. Het wordt een hele... En die moeten natuurlijk iedere keer ontsmet worden als iemand geweest ook is. Dat weer, ja. Dus we zijn nou bezig, nou dat is ook een ding. We zijn nou bezig om alle zeepompen, nu aan het bestellen, alle zeepompen op bewegingsmelder te zetten. En de toiletten om te bouwen van drukknop naar bewegingsmelder. En dat ben ik nu aan het doen. En niet aan het wachten tot ik daar te horen krijg dat het moet. Want dan kan ik ze niet meer krijgen. Je wordt er wel heel creatief van. Ja, ik zie Rens van Hulsman hierachter ook staan. Die weet het nou ook. Ja. Want je zegt, voor op het plein buiten heb ik wellicht wel een idee. Kun je daar al iets over vertellen? Of, we weten natuurlijk helemaal niet waar we af en aan zijn. Nee. En als ik nou, kijk, dit is maandagavond, we worden donderdagavond uitgezonden. En ik hoop ergens, wellicht tegen beter weten in, dat we door krijgen dat we met 1,5 meter strategie, die dan goedgekeurd wordt door een instantie en gehandhaafd kan worden, dat we open mogen. Dat hoop ik. Ja. Maar de realiteit is, denk ik, dat we, ik verwacht dat aan de oproep van de burgemeesters om tot 1 september geen evenement te hebben dat daar gehoor aan gegeven wordt. Dat is een heel mooi voorzetje waar onze Mark Rutte, die kan die gewoon inkoppen. Ja. Want daar is, alle evenementenorganisaties vragen erom. Iedereen eigenlijk landelijk vraagt om die duidelijkheid. Wat dat voor ons als lokale horeca gaat betekenen, als wij 1 juni halen, dan mogen we in onze handjes klappen. En dat is een heel sober idee en ik ben altijd mega optimistisch. En want je zit hier toch met sprankelende ogen dit te vertellen. Het is gewoon... en tegelijkertijd zit ik met tranen in de ogen omdat we niet onze passie uit kunnen voeren. En dat is denk ik het lastige van dit moment. De tweestrijd waar je in zit. We zijn allemaal bezig om op een nieuwe manier onze creativiteit te uiten. Bezig te blijven, leuke dingen te blijven doen, mooie dingen te ontwikkelen. Elkaar te steunen ook. En ook vooral een oproep aan alle mensen die kijken. Bestel bij Tof, bestel de Beker of Steaks. Kijk ook in welke restaurants nou weer beginnen met bezorgen. Want nu langzaamaan zie je steeds meer restaurants gaan bezorgen of gaan laten afhalen. Kijk gewoon wat er lokaal nu te krijgen is. En gebruik dat. Want het is onwijs belangrijk dat we de levendigheid in het centrum, die nu zo gemist wordt, dat we die wel houden. En dat wordt op deze manier een hele zware. Ja. Stel dat jij een maand vooruit kan kijken. Hoe zie jij dan dat centrum van Venray voor je, Gijs? Ja, want volgens mij ben jij best een krachtige ondernemer. En je hebt een zaak die volgens mij goed draait. Ja. Maar ik denk dat er 2 dingen gebeuren. Je hebt een aantal bedrijven. Je hebt mensen die een bedrijf een aantal weken, maanden geleden te koop hebben gezet. En die nou letterlijk aan het interen zijn op een oude dagsvoorziening. Dat is echt zuur. Kijk, ik ben nog redelijk jong en ik verwacht dat we over een tijdje alweer gewoon kunnen draaien of een nieuwe werkelijkheid hebben waarin we indraaien. En het is een troost, want iedereen overkomt het. Maar wij kunnen op een gegeven moment onze schade, dat is gewoon onze realiteit en wij kunnen op een gegeven moment weer door. Maar voor die bedrijven, of voor ondernemers die een beetje aan het eind van hun ondernemerscarrière zitten, is een ontzettend zware dobber. Ja. Die teren ontzettend hard in op hetgeen wat ze jarenlang keihard voor gewerkt hebben. Ja. En hoe ziet dat centrum eruit? Ik denk dat er niet alleen voor de ondernemers komt er een 1,5 meter strategie, maar ook de mens, onze samenleving gaat een 1,5 meter strategie ontwikkelen. En hoe gaat dat dan? Ja. Hoe moet dat dan met een kermis, om maar te zeggen? Ja, ik denk dat wat ik je net hoorde zeggen, dat als alle evenementen eruit gaan, dat we dit jaar geen kermis gaan vieren. Ik geloof het niet, hè? Maar ook, stel je voor, het gaat wel door, of stel je voor, we gaan in september een groot openingsfeest houden. Ja, wat zit er in het hoofdje van de mensen en in hoeverre willen zij zich nog bewegen in grote mensenmassa's? Dat gaat echt, dit gaat lang duren en er is eigenlijk maar 1 hoop, dat we gewoon op afzienbare tijd, en dat is niet binnen 2-3 maanden, een vaccin hebben. Want dat is volgens mij de enige oplossing. Nou, laten we hopen dat dat snel is. Dankjewel. Goed, ga ik van Gijs over naar Tom. Tom, jij bent vanaf 1 maart tijdelijk locatiedirecteur. Ja. De ambitie om het ook voor vast te worden? Of, Nee, per 1 augustus benoemen we een rector. Oké. Maar je bent wel, op dit moment heb je die rol, die functie. Ja. Je bent wel op een heel roerig moment ingestapt dan. Ja. Wat doet dat met jou? Dat was in het begin eigenlijk wat ik hier ook op proef, dat je eerst denkt, dit is onwerkelijk.
het zal zo'n vaart niet lopen. Of het zal wel snel voorbij zijn. Die 15e maart werd ook wel meer duidelijk. En toen op een gegeven moment de school leeg was, ja, dan word je wel met de neus op het feit gedrukt. Ja, want ineens was dat zo. Ja, Ja, dat is heel wat zijn dan die grote vraagstukken, grote uitdagingen voor een school als Raailand? Ja. Waar mocht je meteen vol aan de bak? Ja, de belangrijkste was eigenlijk wel, hoe houd je nou toch goed oog voor al je leerlingen? Er had ik nu wel veel gesproken over leerachterstanden. Ik geloof die, ook al zou het tot de zomer duren, die paar maanden. Als je van je 4e tot je 16 of 18 op school zit, dan overleven we dat wel. Volgens mij krijgen we hier geen slechtere chirurgen of timmermannen van. Het gaat meer, hoe hou je echt contact met je leerlingen? En ook met je collega's. Ja. En hoe houd je oog voor hen? Want bij sommigen is dat nog lastiger dan bij anderen. Maar hoe doe je dat dan? Hoe hebben jullie dat vormgegeven? Hebben jullie alle leerlingen in zicht? Ja, dat hebben we wel zo digitaal mogelijk gedaan. Je ziet dat mensen er ook heel creatief in worden. Mensen die al heel vaardig daarin waren, die kunnen dat nu ook delen met anderen. En daar wordt nu ook wel echt naar geluisterd. Collega's voor wie dit echt nieuw was, die voelen nu ook wel een noodzaak om daar ook echt mee aan de slag te gaan. Dus je wilt ook vooral heel veel contact hebben. En dan zie je dat toch, ook beeldbellen kwam hier net al voorbij. Dat is nog wat het dichtste bij komt. Dat je elkaar toch heel even in de ogen kunt kijken. Ja. Je voelt dan niet het gesprek, maar je ziet het dan ook. En dat is niet bij iedereen mogelijk. Je merkt ook dat er gezinnen zijn waar dat gewoon, waar de situatie het niet toelaat. Bijvoorbeeld weinig faciliteiten of slechte wifi of met een druk gezin in huis. En hoe ga je daar dan mee om? Hoe bereik je juist die gezinnen? Ja, door niet op te geven in contact te maken. Ja. Dus als het moeilijk is om contact met ze te krijgen, toch doorzetten daarin. We zien ook wel dat de groep die dan ook bij ons heeft aangeklopt om bijvoorbeeld devices op te halen, die is ook wel gegroeid gelukkig. Er is ook een groep die bij ons wel elke dag naar school komt, die vangen we ook op. Kwetsbare groepen of mensen die thuis faciliteiten missen, ook voor hun toetsen te maken en zo. En dan trekken we ook wel heel erg goed samen op met de gemeente. Ja. Dus op die manier lukt het jullie eigenlijk best aardig om dat contact te houden. Ja. Is dat contact zowel met de leerlingen als met de ouders? Of? Nee, het is vooral met de leerlingen nu. Ja. En ik merk dat de mentoren ook wel hun best doen om ook met de ouders nog contact te houden. Maar het loopt nu toch vooral via de leerling. Ja, ik zag onlangs zelfs een aflevering. Er was een leerkracht in Uden. Ja. Die miste ontzettend dat contact. En die had de moeite genomen om al zijn leerlingen per fiets te bezoeken. Ja. Had op een dag 100 kilometer gefietst. Ja. Is dat iets wat jij er ook voor over zou hebben? Of? Ja, dan ben je eigenlijk ook aan het beeld bellen, maar dan voor het raam, zullen we zeggen. Ja, zoiets. Ja, nee, mooi gebaar. Ja. Dat geeft ook wel aan, volgens mij, de behoefte die je hebt om wel bij mensen te zijn. Ja. Zie je overigens ook wel mooie dingen? Want welke mooie dingen zie je ontstaan? Want behalve dat het natuurlijk ingewikkeld is en dat er afstand is en dat je dingen aan het ontdekken bent, ontstaan er natuurlijk ook nieuwe dingen. Ja, eentje ervan is dus al dat mensen ook wel wat creatiever worden. Ja. Het onderwijs staat toch wel soms bekend, ook wel onterecht hoor, dat het er nog hetzelfde uitziet als 40 jaar geleden. Mensen die creatiever worden, heb je het over je collega's. Collega's, ja. Nou, aan de andere kant ook wel leerlingen die collega's weer op ideeën brengen. Maar mooie dingen die wel duidelijk hier uitkomen is, vind ik ook wel dat, hoewel je op afstand zit, je wel nader tot elkaar komt. Leerlingen zien nu dat een docent misschien ook thuis nog af en toe een luier aan het verschonen is of nog even iets moet klaarmaken. Of er komt een kind voorbij rennen op de achtergrond. Ja. En docenten krijgen ook wel een inkijkje in hoe studeert die leerling nou thuis? Wat voor kamer is dat? Rennen dan ook broers door het beeld? Moet die kamer delen? Is er druk? Is er veel afleiding? Dus dat geeft ook wel meer begrip, wederzijds. Dus leerlingen die ook denken, wacht, die docent als die thuis is, die heeft het ook druk. Of die heeft een mantelzorgtaak of wat dan ook. Dus dat vind ik wel iets moois. En ook dat, je kunt ook even goed wel lachen. Dat heb ik ook wel gemerkt. Ja. Ook wel als je met bijeenkomsten zit met je team, ook op afstand, digitaal, kun je elkaar ook wel een beetje voor de gek houden af en toe een beetje lachen. Dat is ook wel mooi. Ja, en wat is de leukste grap die een Raailand leerkracht online heeft uitgehaald, zo onlangs? Waar jij ontzettend om moest lachen? Nou ja, je krijgt inderdaad ook wel eens dat je in gesprek bent met mensen heel serieus, maar dat ze de camera zo gericht, dat je daadwerkelijk alleen maar dit ziet. Ja, of het systeemplafond, of de neusgaten. Ja, precies. Ja, die kennen we. Wat wordt er het meest gemist, of wat mis jij nou het meest, Tom? Ja. Dat springt ook wel in wat hier net gezegd werd. Hè. We worden creatief en hier komen nu hele mooie dingen uit. Misschien hebben we straks minder dienstauto's nodig en dat soort dingen. Ik denk dat iedereen straks echt snakt naar weer dat contact. Ja. Dus dat leerlingen blij zijn dat ze weer naar school mogen. Dat klinkt
klinkt misschien nu al niet eens meer gek. Ja. Dat ze het schoolplein op kunnen als ze elkaar Nou, zien. ik heb mijn kinderen horen zeggen van... ik wou dat ik naar school mocht. En ik denk dat er meer hier zijn die dat verhaal horen. En, dus volgens mij wil je naar je klanten en je wilt je leerlingen zien. Ze willen elkaar zien. En ze willen ook die mensen die je normaal niet ziet, maar nu bij het kluisje tegenkomt op school, die wil je ook weer even zien. Ja. Je wilt dat voelen. Ja, en die 1,5 meter maatschappij, hoe gaat dat op zijn school? Zijn jullie daar al mee bezig? Want ik heb het idee dat het onderwijs, er wordt wel een beroep gedaan op jullie. Ja. Ja, Slop verrast ons regelmatig. Want dan komt de boodschap naar heel Nederland en dan zitten wij ook te luisteren. En dan denken wij, nou, dan moeten wij morgen aan de slag. Ja. Nu is het wel zo dat we scenario's hebben voor, zeg maar, gesloten blijven, volledig opengaan en gedeeltelijk opengaan. En dat gaat ons ook lukken, welke het ook is. Ja. Mijn grootste zorg is dan, krijgen we daar wel voldoende handreiking bij om dat goed te doen. Dus tijd om dat goed te organiseren. En niet te hoog gespannen verwachtingen, want er is geen ideaalsituatie. En ook met collega's, dat werd hier gezegd. Je hebt ook de gemiddelde leeftijd in het onderwijs is in Nederland best hoog. Dat geldt ook voor ons. Er zullen ook collega's zijn die mantelzorg hebben of kwetsbare partner of zelf kwetsbaar zijn. Kunnen die komen? Mag ik dat van ze vragen? Ja. Nog heel veel vragen, maar van de andere kant ook al wat ik je hoor zeggen is dat er echt wel plannen en scenario's al door jullie hoofd heen zijn gegaan. Ja. Jullie zijn er volop mee bezig. Wij zitten woensdag allemaal bij elkaar om het verder uit te werken. Het jubileum, 25 jaar Reiland, dat gaat helaas niet door. Ja. Wordt dat uitgesteld naar volgend jaar? Ja, wij vieren gewoon dat we 26 jaar bestaan. Nou, laten we het daarop houden. Dank jullie wel. Het laatste woord, dus een muzikaal woord deze uitzending, is weer aan Stef Classen. Stef. Soms lijk ik te verdwalen in een doolhof van paniek, maar de hoop die brengt ons samen, dat is hoe je het moet zien. Worden dagen, weken, maanden en ben je ver bij mij vandaan. Stilstaan hoeft niet te betekenen dat je niet vooruit kan gaan. Wees niet bang voor wat komen gaat. Soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag. De tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar. Al is de toekomst nu onzeker en weet je niet waarheen. Het is oké om bang te zijn, we staan samen nu alleen. Wees niet bang voor wat komen gaat, soms zal de zon moeten ondergaan. Denk aan morgen, dus doe vandaag, de tijd zal het leren en brengt ons weer bij elkaar, bij elkaar, bij elkaar. De tijd die brengt ons bij elkaar. Ja, dames en heren, bedankt voor het kijken. Zaterdagavond zijn we er weer. Dan met Frank Arts, Rob Keizer, Gerda Verstelten, Mark van Os, Brendan Rijsdijk en Auke Klasses. Voor nu een fijne avond en blijf gezond. Dank jullie wel.